Nee, oh, mag ik niet doen. Moeten we opletten op de weg. Ik rij gewoon de rood. En serieus, mag je eigenlijk dabben als je achter het stuur zit? Ik heb een meeting, omdat ik volgende week iets moet presenteren. En het gaat over muziek. Want volgende week is namelijk een muziekfestival en daar moet ik voor werken. En als ik aan een muziekfestival denk, dan denk ik aan de muziek die ik nu in de auto op ga zetten onderweg naar mijn afspraak. En normaal zet ik dan altijd Spotify aan via mijn mobiel of de gedownloade liedjes die ik op mijn telefoon heb staan. Zodat ik toch zelf kan bepalen waar ik naar luister het komende uur. En omdat ik mijn mobiel niet mag aanraden achter het stuur voor de Wheel Deal, moet ik dus nu verplicht de ouderwetse radio opzetten. Jongens, hoe lang is dat geleden dat ik nog radio heb geluisterd? Later in het hele jaar. Oh, saai! Hoor het muziek. Er is geen bal aan! Oh! Oh, wat is het weer druk in Amsterdam? Het is echt niet te genieten hier in het verkeer. FCS, heb je door hoe druk het is? Links, rechts, scooters, mensen die oversteken, kinderen in kinderwagens. Mag ik er doorheen? Alsjeblieft. Ook niet. Oh, asociale mensen zeg. Alsof ze allemaal op hun mobiel zitten achter het stuur. Oh, hier weer een goed liedje op de radio. Top, thanks. Luister. Ik ben gewoon gewend om Spotify op te zetten. En dat ik dan gewoon al dat gepraat niet hoor van die DJ's, weet je wel. Wat een liedje is dit dan? Kom hier aan. Ik wil jou. I miss you more. Swag. Oh, ik zie een lekker wijf daar. Achterop een lichtblauwe fiets hier. Koekoek. Shit. Dat is echt nice, serieus. Ik kan voor jou geen Snapchat maken, want normaal had ik al lang mijn telefoon gepakt en gewoon even ingezoomd zo. Piep. Ah, jongens, we zijn er weer. Ik heb de auto heel eventjes aan de kant gezet. Ik moet heel eventjes een jas ophalen. Ik vond het een heel inspirerende dag weer en een hele goede rit. Het is best wel raar om niet je eigen muziek op te kunnen zetten, maar dat iemand anders bepaalt dat jij luistert. Maar dat heeft wel weer zijn voordelen. Want dan leer je wel weer nieuwe muziek kennen. En je kan nog heel eventjes naar het nieuws luisteren. Leuk dat je hebt gekeken. Tjallas!